heb het juli-nummer van het tijdschrift Tol en Zeiken op tafel liggen in Komer. En ik heb van Goud te horen gekregen die een verhaal kop boven waterholen in dit blad, zoals wel eens voorlezen kennen in Toezenbarrel. En dat heb ik ooit mal doen, maar dat is al lang geleden. Dus tammer, ik zou zeggen, hier komt het verhaal heet kop boven waterholen. Haben zit op een bankje in de grote ontvangstruimte van het ziekenhuis. Hij rommelt in zijn zware tassen, hoort leesbrillen eruit en zet hem op puntje van neuzen. Vuilste vrouw is er voor zijn opstrook bij oogheelkunde. Boeten en binnen is er een gewoon en een kom van allerhande soorten mensen. Taxis rijden af en aan. Het is een griesgrauwe huisdag. Ham slaagt Dagblad van Noorden open op zijn knijden en hij begint te lezen. Als hij naar een zeetje opkikt, zucht een man in zijn buurt met een bruin klutje op de kop en dikke wollen dazen van dezelfde kleur om haalstouw sloegen. De man kijkt oost en west door zijn ronde brillenglasjes. Hij kijkt uit of stonden op raden van een verre, vreemde planeet en het eine hem een beste peunen onder de kont geven, zodat het er met kogelsgeweld afmitterde en hier in het ziekenhuis belandde. Zijn onrustige bein dribbelen al in de weer. Daar ga je de noost hebben op banken zitten. De man friemelt aanvoort met zijn handen. Kurt knipt de nagels hebben. Zal het nagelpieter wezen? Op duur zegt het tegen hem van, nou, borrelt ziet niet. Borrel mok de tongen los, ja. Klokje, dat kan we hier wel vergeten, is het antwoord. Dogen van dat meestig weer, gaat de man weer. Dat maakt meestal niet vrolijker op. Als hij hier om die touw kijkt, dan zal zeggen van een gezond mens lapt er niet meer op de wereld rond. Niet zijn? Hier lopen ook wel bezoekers van patiënten, is hem zien zeggen. Het ben niet allemaal zeiken en zwakken die iets zou houden. De man naast hem gript in de toeven van zijn bruin klutje of wil zijn kap krijgen, maar zo bedenkt. Mismoudig kijkt de hem aan. Zijn ogen drukt niks uit als stille triestigheid. Hij meint, ach, is niet veel meer aan. Ik heb mijn vader nog gebracht. Broer en zuster wonen over ver. Ik ben al jaren alleen. Mijn buurman is ook alleen. Hij is de enigste met wie ik nog wel eens wat proterij heb. Maar nou ligt hij hier. Hij gaat dood, man, mijn buurman. Ai, dat is ook geen male barrel van hem. En ik ben zelf ook lang naar den ouder, gaat de man weer. Zijn roodvlekte wang zit onder de grieze boordstoppels. Ik heb vrouwgereis een iezelke smaak mokt, vertelde. Al op een in dezelfde zemeltoer deur vraagde, ken die Max Tailleur? Dat was die schele Joodse mappentapper. Hij kwam uit een eenvoudig gezin in de Amsterdamse jeugdbuurt. Tailleur probeerde aan de kust te komen als handelsreiziger. Maar tussentien was ze een goal bezig met grappen en groten. Later had een eigen theater. De man zwicht en holt een groezelig bouwkie tot binnenbutsen van zijn jekker uit. En dan zegt hij, deze heb ik op rommelmaak van mappen van Max en tekens van Eppo Doeven. Dit is mijn eigen butsbibeltje. Die heb ik metgenomen voor mijn buurman, die hier op open ligt. Buurman is mij een, hoor. Altijd gekheid en altijd aan het bakken vertellen. Ik ken mappen uit dit bouwkie uit de blode kap. Een Fransman, Duitser en Joden ben verdwolden in de woestijn. Zij ben al doorlang aan het lopen met het rijden. De Fransman zegt, ik ben doodmuide en ik heb dorst. Ik moet wat wien hebben. De Duitser zegt, ik ben zo muid als nooit en ik heb dorst als een peert. Ik moet wat bier hebben. Dan zegt de Joden, ik ben muide en ik heb dorst, man. Ik moet wel suikerziekte hebben. Of deze. Saar komt jankend tot keuken uitzetten en jammer tegen haar man. De rotkarre heeft mijn heerlijk stok vlees opvreten van 5 pond. Mo springt den tiende, runt naar keukentouw en zet de karre op weegscholingen. De scholen wist precies 5 pond aan. Stom verboos rap Mo tegen zijn vrouw. Dit is het grootste rolsel dat ik ooit metmokt heb. Die 5 pond vlees die heb ik gevonden. Maar waar is die rotkarre gebleven? Het Joodse volk heeft ook altijd minder vuils als andere bevolkingsgroepen. Humor was een middel voor haar om te overleven. Ze hebben heel wat te verduren, had die Joden. Leuf dat maar gerust.
Met zelfbedochte grap en grond hadden ze ook kap boven boter. Daarmee, als hij staafberen, hoop ik dat ik buurman nog eenmaal aan het lachen krijgen kan. Tja, zegt hij, wel wat. Ik zei er wel tegen aan, hoor. Hai, poest de man naast hem op banken. Hij steent en somber en zwaar als de nacht is zien uitkijkt. Doodgaan is geen pretje, maar die neulen leeft alleen geweest. Wat zou ik ervan zeggen? Gouden heb een vraag, al doorgebonje. Ik heb mijn grote witte koot erin komen staan, van Stein. Dan kijk ik de godganse dogen tegen aan. En soms proor ik te tegen. Nooit wat met te doen. Kom, ga de man weer als hij in de bijen komt. Ik zal toch maar eens kijken gewoon of buurman erbij ligt. Stoel voor hem zijn neuzen bleef te staan en hij zegt: nog een om het af te leren. Moos gaat alleenig en voor de allereerste maal naar de opera toe. Hij vraagt aan de kassa wat een kootje kost. Hij kreeg als antwoord: de eerste en de middelste ring 10 gulden, balkon 15 gulden en het programmabouwkie kost 50 cent. Dan moet die man programmabouwkie, zegt Moos, en hoort toch wel op zitten. De man fommelt zijn mattenbouwkie en benbutsen van zijn jekker en groet en de loopt voort. Mooi, en met handen in butsen kijkt de oost en west als ze voortslentert. Ik zal eens even kijken op wat voor zool of ik wezen moet. Nou, sterkte met je buurman, geeft hem om nog achterna. Mieterig en mies hangt de toeven van de man zijn bronkleutje op zijn kop. Zijn smalle schouders hangen troosteloos. Hij kijkt op het horloge. Hij zet zijn leesbrillen af, valt kraan op en als het spul in tassen doen heeft, loopt op zijn dode akkertje naar oogheelkunde toe.